Nou, we zijn hier vandaag bij de Noord-Veluwe Boys met Matthias en een heleboel oud-klasgenoten van hem van de Oranje School. We zijn hier omdat we vandaag met heel veel mensen geld willen gaan inzamelen voor Join for Energy. Dat is een stichting die zich inzet om zoveel mogelijk geld bij elkaar te brengen. Om het in de toekomst mogelijk te maken dat er medicijnen komen tegen deze stofwisselingsziekte waar Matthias aan leidt. Dat is melas, dat is een ernstige ziekte met fataal afloop nu. En er zijn op dit moment wordt er geen geld beschikbaar gesteld voor medicijnen, omdat er heel weinig slachtoffers zijn. En die stichting probeert nu zoveel geld bij elkaar te brengen, zodat het in de toekomst toch mogelijk is om medicijnen te ontwikkelen waarmee slachtoffers zoals Matthias geholpen kunnen worden. En vandaag zijn we met een heleboel oud-klasgenoten van hem en hun ouders en andere familieleden, oud-leerkrachten van de Oranje School, bezig om heel veel geld bijeen te brengen daarvoor. Ja, wij gaan vandaag van 4 tot vanavond 11 gaan wij volleyballen, voetballen en korfballen. De kinderen die meedoen, die kunnen zich per wedstrijd laten sponsoren of voor een vast bedrag. Nou, we hebben al heel veel vaste bedragen binnen en alleen met die vaste bedragen zaten we al ongeveer op de €800. Er komt nog de opbrengst bij van de mensen die zich dus per wedstrijd laten sponsoren. Plus alles wat we in de kantine verkopen, waarvoor we ook natuurlijk voor het goede doel inzamelen. Dus we hopen dat we een heel mooi bedrag aan hen kunnen overhandigen aan het eind van de rit. Nou, verder worden er ook heel veel acties door anderen gedaan. De ouders van Matthias doen heel veel. Hij gaat de Mont Ventoux fietsen. Gert Gerritsen, de vader van Matthias. En ze houden bierproeverijen. Ze houden high teas. En er komen allerlei spontane initiatieven. Net zoals deze worden door allerlei mensen gewoon spontaan nu dingen gedaan om geld bijeen te brengen. Dus dat is heel erg mooi om te zien hoeveel mensen zich daarvoor inzetten. Ja, nou, ik ben de moeder van Matthias Gerritsen, waar deze actie ook voor gedaan wordt. En voor het zoeken naar een medicijn voor stofwisselingsziekten. Ik ben Ria Gerritsen en ik wil graag uitleggen wat het inhoudt. Er zijn best veel kinderen met energiestofwisselingsziekten. En dat houdt voor Matthias eigenlijk in dat hij melas heeft. En dat hij eigenlijk altijd een te hoog melkzuurgehalte in zijn bloed heeft. En dat komt, ja, heel eenvoudig uitgelegd, dat deze kinderen en ook hij geboren is met het feit dat hij een batterij van energie altijd maar, die is maar half geladen. En dat wordt ook niet opgeladen doordat hij uitrust of doordat hij slaapt of eet of zo bij gezonde mensen. Dan is die batterij weer helemaal vol en dan kunnen ze er weer tegenaan. En dat, bij hem is het altijd half. En het wordt ook steeds minder. En door die batterij geeft eigenlijk ook nog giftige stoffen af. Waardoor eigenlijk alle cellen in het lichaam vergiftigd worden. En het is niet van de een op de andere dag. Maar het is een heel langzaam voortdurend proces wat dan gebeurt. En doordat die cellen steeds onder druk staan, gaan cellen eigenlijk ermee stoppen, waardoor hij herseninfarcten krijgt van tijd tot tijd. Zijn hart gaat langzaam aan het, gaan de cellen ook mee stoppen, waardoor het pompen van het hart minder wordt. Zijn darmen en zijn organen en ook met name de cellen in zijn spieren, die worden dus aangetast. En ja, het is eigenlijk langzaam afsterven van verstand en lichaam. Ja. Yeah.